Neffens de arbeidsdienst vallen de hele tijd meer Nederlanders uit troch te volle stress of een te hege werkdruk. En daar wil Kees Noppert van het Maxima Centrum in Burgum verroring in brengen. Met fitte werknemers uiteindelijk gaan ondernemers daar ook belang bij. Dat is leeg ziekteverzoek krijgt. Ja, en werkplezier, hè, die geeft het uiteindelijk ook om. Als je goed in de vel zit, dan kun je lekker werken. Het werk is helemaal niks mis mee. Dat doe ik ook, maar wel op een vitale manier. Van 8 april al kunnen de meiwerkers in het centrum, maar ook de burgers, gebruik maatje van het Vitaleerprogramma. Wij proberen altijd dat doen, denken en voelen ook te verwerken in de training. Waardoor iemand zijn gedachten kan ordenen, of juist even al zijn gedachten kwijtraakt, of zijn verhaal kwijt kan. Hè? En die dingen die proberen we te verwerken door allerlei spelelementen in onze training te verwerken. Het is niet alleen maar een trainingsschema en succes red je ermee. Het zijn kleine groepen waarmee we dus ook persoonlijk aan het werk kunnen blijven gaan. Gaat hij aan door jou? Alle facetten die nodig zijn om je goed te voelen, dat die bij elkaar komen. Het is niet alleen maar sporten, het is niet alleen maar een goede voeding hebben, het is niet alleen maar met de juiste mensen in je leven de tijd besteden. Het is ook gewoon de manier van denken en hoe je dingen aanvliegt. En dat pakket dat hebben we met allerlei dingen samengevoegd en dat proberen we de mensen te geven.